Applaus. Ja, mensen, welkom allemaal bij Neet op Vreed. En wat was het er eigenlijk deze week? Tjö, deze mooie man Gaddafi, hij is deer. Maar ik denk dat je een soort les van hij weet eigenlijk ook net. En dan het volgende skokkende verhaal. Een heid die riep als je dronken kon te sleet in. En in die auto zitten 5 ben. En wij mogen nou aan nog benzine, of bier eigenlijk bij de benzinepomp. Nou, ik denk dat de politie het aardig druk rijdt aan zijn. Zie maar even. Ja, en de Olympische dream van Epke die spat uit elkaar. Gelukkig is er van zijn vent altijd wel weer een baantje te vinden, denk ik. Naast moederpostbezorger kun je ook studentpostbezorger worden. Of wielrennerpostbezorger. Postbezorger, deel van je leven. Je vindt jouw parttime baan op werkenbijpostnl.nl. Nou ja, het is nog een mooi baantje. Verder weer te wieken van de sterke jerken. Er komt een film over de fjouwe Friesen die het maar vlot de oceaan oestutsen. En het wieken van de soepketen na een lange juridische strijd. Maar de keten in Koudem, Iepenbleuwen. En wij nemen er eens niet op. En het wie echt de wieken van Femke de Wallen. De televisiepremière van het Harkenslied is nou. Kom op jongens. Ja, Femke. Oh, een pittige week voor jou, het Harkenslied. Hoe is het met jou? Ja, goed. Moe maar voldaan. Was het in er al hier bij u? Hier achter mij staat Liewe Koster. Hij had de mandoline inspelen van het nummer Zilveren Snier. Daar staat Bart Hooghiemstra. Hij is verantwoordelijk voor de contrabas. En jonker mij is sterren Bruno en Judith. Zij het dien, hè? Zij het heerlijk zong. Ja, absoluut. Hey, het is een heel proces. Mensen kunnen van alles insturen. Nou ja, de best wurg goed maar voldaan. Hoe is het veske? Wat vies er zelf van? Nou, ik ben heel tevreden. Wij hier als doel stelt om een veske te schreeuwen wat Friesen leuk vinden. We hebben jongen naar de top van de top 100, want dat is ons doel, in die top 100 komen. En daar zien al je warme veskes. En wij willen dat eigenlijk produceren. En ik hoop dat we daar die slag gaan winnen. Hey, hoe is het met hem eigenlijk? Want je mag nou eens live optreden. Spannend? Ja, wel spannend. Ja. Vies van het veske? Ja, hartstikke mooi. Ja. Bruno? Ik vind het prachtig van. Ja. Had ik net verwacht. Zit het goed in de hol, want ik zie je nou papiertjes. Helaas is het heel kwaad hoor. En een paar keer spieken dat mooi wel. Hey, mooi nice ik nog, Femke, want het bloeit je net bij. Nee. Vertel eens. Nou, ik had de hele week contact gehad met MBN. En dat is de man achter de Frieske Music Night. Uh-oh. Spannend. Jongens, ik heb een verrassing. Want op 26 november steen Jim op de Frieske Music Night. Nou, kom op, applaus! Hoeveel mensen binnen daar altijd? Tussen de 6 en de 8000 mensen. Dus sterkte. Nou, het is tijd voor Jim, première. Maar voordat je begint, even wachten. Ik heb even wat voor je betocht. Waar is dat ding? Hier, joh. Kom op, down. Komt-ie. Oeh. Zie, want het is wel zilveren snier. Even nog een gatieplaats. Zit er gewoon wat in. En zilveren snier, je hebt vanzelfs bij de clip. Nou, zet dat ding maar weer uit. Leuk betocht, jongens, nou, in de sfeer. Nou, kom op, jongen. Donkere wolken, mooi sneeuw. In een wandeljacht zweefde die sneeuwvlakken pracht. Als altijd een plaatsje hier. De vrouw die zei kiel nog zo koud en zo gries. Het wielt het juiste weer. Wij wienen verblienen, verlennen en verdwaald. Maar al wat er tussen u stier. Maar toch de gedien, maar riepen mijn leer. Sjoch naar de zilveren sneeuw. Naar de poortjes van de kat, die als eerste keer. Als had het een plaatsje. Ze boegjes als schier und de vrachten van witte sneeuw. Maar wat er ek bad,
net boegje voor al wat er tussen u stier. Ik kruipt je naar je bij je de loeden, verleidt je de ben in de sneeuw. Houdt in het vuur, dicht je naar je, als had het een plaatsje weer. Doch de gedien maar heb mijn leer, zucht naar de zilveren sneeuw. Naar de pootjes van de liefste, die das twaalf keer, als had het een plaatsje weer. Het treinen nog je steun, partijen van mij. Trippen en trainen, kamen voorbij. Met renen bevreden, in rij wordt het sneeuw. Oh, zat het een plaatsje weer. De hemel breekt diepen, zet de sneeuw. En schijnt op een zilveren sneeuw. Tijd had geen skaft, maar ik bedoel je bij rij. Als had het een plaatsje weer. Stadig on krijgt de zinnen meer macht. En vervaar met de zilveren sneeuw. Hij zal verdwijnen Maar ik bedoel bij rij. en ik voel dat het Een plaatsje van hier. Nou, het zal direct mooi wezen. Ik steen boeten, dus ik kan het eigenlijk net zo goed meer jaren. Maar ik applaus hierbij. Ik ben boeten bij de Trogzetters. De keten hem zelf maar even hier het terrein opsleept. Want ze hebben wat geweldigs dien. Zij hebben verzwagen dat de keten Iepen bleef mooi in Friesland. Prachtig. Ik ga naar binnen. Kom op, de cameraman even mooi. Oh, het roekt hier echt lekker naar drank. En hier zitten dan mensen in de keet. Hij kiept hopelijk net om. Maar je nou, dit zijn de Trogzetters. Jan? Ja, klopt. Ja. En Susanne, je vertel even wat. Deze week, hoe belangrijk wie die voor je? Nou ja, op zich, we zitten niet veel meer in de keet. Maar ja, we kregen deze week een brief van de bezwaarcommissie van de gemeente. En er staat in dat hij open mag blijven. Hij moest dicht. Omdat het, maar de horeca en alles. En nou blijkt dus dat het helemaal net goed. Nee. Dus je hebt hem dicht die in wiels het net moest. Nou, we hebben hem nooit gesloten. Nou, we zijn steeds in beroep gegaan. En nou ja, uiteindelijk kan hij nu open blijven. Nou, de bezwaren die de gemeente had, waardoor hij gesloten moest worden, die zijn ongegrond verklaard. Ja, dan moet hij hem blijven. En helemaal weer hem gewoon, een feestje gewoon. Nee, dat komt vanavond als ik het goed begrepen heb. Wat voor feest wordt het dan? Ja, een groot feest. We zijn er Trogzetters, dus flink doorzetten. En, Je moet even flink troszetten, want er zijn heel veel orenketen die zeiden van ja, dan sluiten we een bol, we schrijven €1500 boete. Wat betekent dit nou voor de keten in Friesland, het ketenbeleid aan zich? Nou ja, de gemeente die had altijd, omdat het illegale bouwwerken waren, zei de gemeente altijd van ja, ze moeten dicht. Maar ja, nu heb je de WABO, dat is een bepaalde wet. En nu kunnen ze open blijven. Lekker. Ja. Alle hier. Ja. Hoe vies dat het? Ja, ik vind Lekker mooi in het hoekje. ik gewoon, ja, nee, ik vind het machtig mooi, hè. Dus kunnen we termijn bij elkaar komen. Op een centraal plek, zeg maar. Ja, maar nou begreep ik dat je hem al hier echt al huizen hebben, bij elkaar wen je. Dan hoeft het niet eens meer dus. Nou ja, het is wel eens een keer makkelijk als je een keer een feestje aan willen. Dat je daar een oorsbank en dan word je net wekker in de rommel. En ja, je moet het rommel wel opruimen. Maar dan ga je de volgende dag eerst rustig wekker worden thuis. In een skeenhuis en dan ga je naar de keten en dan kun je het daar wel opruimen. Ja, binnen de soort keten die het nou tegengang binnen uiteindelijk? Nou, er waren 13 keten aan het begin en er zijn er een aantal dicht van gegaan. Een aantal die zijn in beroep gegaan, een aantal die heeft gewoon zich helemaal nergens wat van aangetrokken. Dus ja,
er zijn wel een paar dicht gegaan. Maar ik ken er ook alweer loeden op van Bargema's. Die zeggen, ja, wat er gebeurt, die keten ben net goed. Ze soepen harden der klem. Het is gevaarlijk, maar frituurpannen en alles neem maar op. Er zit toch echt wel wat in, hè? Je hebt net echt controle. Nou, ik denk, brandveiligheid, dat is gewoon een punt, een aandachtspunt. Daar heeft denk ik ook de brandweer heeft daar moet daar wat aan doen. Voor de rest, de gemeente, die heeft eigenlijk weinig meer in te brengen. Want ja, het kan, hokjes, die hebben ze nooit aangeschreven. En dat was ook altijd gewoon legaal. Nou, je hebben er al vast in hoor, een aperitiefje. Hoeveel ging de jongen in bij? Ja, weet ik net, ik hoor het nooit zo bij. Ja, hoe de fietsje? Ja, dat waar ik net te zeggen, maar dat zult de 10 uur wel eerder, dacht ik. We vertellen, hè, de eerste en de laatste. Hey jongens, dit programma heeft het thema. Een beetje stoere jongens. Zitten er ook vooral hier bij. Hartstikke leuk. Bedankt. Soort willen. En wij gaan naar de man die je mal zitten zeggen. Onder het vlot in de studio. Dat is de tafel, maar ik neem het maar even niet vlot. Fjouwe man besluit in 1979 dat ze de oceaan willen, maar zelfs bouwt vlot. Dat is gekke werk. Voor de mensen jonger als 50 die dat net meer weten, een compilatie van wat zij die hebben. Dopen sterke jerken en wens je behouden vaart. De oceaan zil en mat bedwongen worden. En op 1 augustus 1979 is het Safir. Onder het eeg van de volslijnde Nederlandse parsen verliet de sterke jerkentreien de haven van Haas op bij naar Curaçao. Die huishoge golf, ik schat hem zo ongeveer zo'n 5-6 meter. Die dook op het laatste moment toch nog onder het vlot door. En schoot de kat, onze hummel, ons lieve poesje, die schoot net met die in de poepbak zat, in de kattenbak, schoot met bak en al over de muur. Die heeft helaas het leven gelaten bij deze storm van gisteravond. Het vlot Sterke Jerken, waarmee 4 Friezen onderweg zijn naar Curaçao, is gisteravond vastgelopen op de noordkust van het eiland Bonaire. Sterke Jerke tercera, que salió el 1 de agosto de Holanda rumbo a Curaçao con 4 tripulantes de Friesland, provincia del norte de Holanda. Ja, er zijn van die verhalen die zijn zo mooi, daar moet een film moet komen. En dat is voor Jim Jilt dat ook, hè. De broden Zwijgman, Guus en Chris en dan ben ik even Leo van de ploeg en Frits Riemersma, de bioloog van het stel. Mooi dat je me hier binnen aan tafel. Ja, dan komt er een speelfilm en dan begin je denk ik te denken, hè. Van wat maakt er nou in? Leo, in je scène die er absoluut in maakt. Nou, de eerste storm die we voor de kiezer kregen op de Noordzee. Want toen wist ik in ieder geval van dit vlot, het gaat als een speer. Wat gebeurde er dan? Nou, dat was een dikke storm. We zijn toen Hoek van Holland binnengelopen uit veiligheid. Maar het vlot dat zeilde toen zo mooi van, die moest ook de oceaan ook kunnen. Ja, maar ik zeg, kijk, dat kotje ik. Ja, dat wie ik wat? Ja, maar die had betere zeebenen dan wij, hoor. Ja? Dan, als wij aan de lijflijnen liepen, liep die kat een paar meter buiten boord over de giek. Ja, uiteindelijk is ze er net meer. Of hij, ik weet het eigenlijk net. Nou, heb ik me niet meer verdiept. Wat was het nou zei? Een zware storm en er gebeurde iets onverwachts en ze zat net op een kattenbak, dus ze vlogen overboord. Dus ja, op een kattenbak. Het is een samenloop van omstandigheden en dat kan zo gebeuren. Dat geen grid meer. Nee. Nee, is er geen grid meer. Nee. Ja, in die kattenbak wel, maar die kattenbak stond los. Chris, die verhaal. Wat moet erin? Welke scène? Wat voor scène? Ja, je mag ook al vast nooit denken. Ja, maar hoe heet het, net wat Leo zegt, die storm, maar er zijn ook wel... Je hebben 150 dagen op een boot, op een vlot zitten, jongens. Ja. Nou, kijk, we hebben... Denk nog maar even uit, Chris. Zetten we maar even in de wacht. Waar je eigenlijk niet op voorbereid bent, hè, dat is... Het eerste stuk was de Noordzee, maar dan gaat de oceaan. En dan denk je, nou, we hebben alles gehad, er kan niks meer gebeuren. Voor de wind, met zonsje met. Maar dan komt er ineens een ongeluk aan boord. En dan is het... Chris, die kreeg kokend heet water. Die was even aan het koffie schenken. En de vlot maakt een beweging en hij giet kokend heet water over zijn benen. Dus toen had hij de 3e graads brandwonden. Dus die was uitgeteld.
Gelukkig hadden we goede medicijnen aan boord en we hebben het allemaal verholpen. Maar diezelfde week kreeg Leo ook nog een fout. Dus toen moesten Frits en ik alleen met Leo? Ik weet iets van het hoed? Ja, ik kreeg een jeukende uitslag. Ik zeg al een dat durf je nou pas te zeggen hoor. En waar? Wat voor region? Ja, of is dat intiem? Het bleek achteraf dat ik allergisch was voor de zeep die we aan boord hadden. Dus toen maar helemaal net meer was. Nou, nee. Dat wel hoor, maar ik mocht wel een dagrantsoen drinkwater gebruiken om te wassen. In plaats van maar daar zag je aan de goede voorbereidingen. Wij hadden dus een korte golfzender, dus het gebeurde. En we konden direct met een arts contact opnemen. En we hadden een goede medicijnkist aan boord. Maar dit trouwens in de film? Ik denk het wel. Ik denk dat dat een wezenlijk onderdeel is. Nou ja, ik jij iets van een gigantische vis die omheen kan, Frits. Dat hebben we ook. Dat vond ik wel heel spectaculair toen we de eerste ontmoeting hadden met een grote Noordse vinvis. We staan achter op het dek en men zeggen je niet spelen. Sigaartje van Tedman de Vries erbij, vergeet het nooit weer. Een van ons rookt nog een pijpje. En dan komt er zo'n geweldige vis achter het vlot boven water. Jij denkt in eerste instantie aan een onderzeeër. Maar dat bleek dus een geweldige walvis te wezen. En jou als bioloog, ik wilde er direct bij inspringen, bij wijze van spreken. Want hij zwom gewoon om ons vlot heen. Ja, en dat vergeet ik nooit weer. Een vis die 2 keer zo groot is als jouw vlot, hè? Ja. Dus het is niet een klein visje, een dolfijntje die voorbij komt. Nee, dat was iets wat 2 keer zo groot als jouw vlot. Nou, dat is een hele grote impact is dat. Ja, weer mooie scène. Dus ik denk dat er een hele mooie speelfilm van de maatjes binnen. Maar ik wil ook nog even naar een oorthema. Je bent dan 20, om de 20 heen als man op zo'n vlot. En dan beleef je uiteindelijk een van de hechtepunten van je leven. Heel dat ik altijd zo viel, Chris, dat je daar net meer hoe heen komen kunnen? Jawel. Nou, nee, niet meer overheen komen kan. Je neemt het je hele leven mee. Dus die reis is improviseren en dat je elkaar op zo'n kleine ruimte verdraagt. Wat heb je leerd voor dit leven? Wat daar nou aan? Nou, net wat ik zeg, improviseren. Ja, maar jou is een voorbeeld van iets. Hoe heel improviseert? Nou ja, met werk of weet ik wat. Hè? Dat je zegt van, nou, ik heb dat gereedschap niet of weet ik wat. Nou, dat je dan zegt van, nou, dan doen we het op een andere manier. Ja. En dat je het wel voor elkaar krijgt. Ja. Leo? Ja, wat heeft het jou gebracht? Ja, dat is wel iets heel essentieels, maar ook wel, denk ik, het relativeren. Zo van, je hebt zoiets groots meegemaakt, dus... Ja, je kunt je net vaststellen, hè? Voor jou van die jonge knapen, nog een bos en hier. Het krullen hier en der, ik hoop dat het niet uiteindelijk... Je kunt het ook zo zien. Er zijn mensen die dromen hun leven lang van iets wat er nooit van komt. En wij hebben, heel jong hebben wij een droom waargemaakt. En dan kunnen we nog een leven lang nadromen. Ja. Maar, bijvoorbeeld Chris, het leven gaat er nou echt net volledig oer rozen. Toch, bij jou? Ja, dan was wat zinslagen Holland. Wat bedoel je? In het leven. Nou. Ja, maar daar word je sterk van. Dan kun je toch overwinnen. Is dat zo goed? Ja, natuurlijk. In feite kan je alles aan. Je hebt toch hele moeilijke momenten gehad. We hebben, ik noem maar, toen wij op de Noordzee waren, Hallingen uit en Hoek van Holland. Dan hebben we elkaar de eerste dagen wel aangekeken. Jongens, waar zijn we aan begonnen? Koud en nat. 2 weken op die Noordzee omzwerven, zuidwest uit. En je hebt zuidwestenwind en harde wind en alles staat tegen. Maar we hadden 1 positieve gedachte. We gaan naar de zon, we gaan naar de zuiden. En zo is het hele leven toch? Ja? Ja. En je moet ervoor gaan. Hè? Met zo'n project, hè? Dat is heel langzaam wat dat groeit. Maar er is een datum gezet. Dan moet er gepresteerd worden. Dan moet er klaar wezen. En of je nou klaar bent niet, je moet dan vertrekken. En dat is dus eigenlijk in het leven ook. Je overkomt je dingen, maar je moet ervoor gaan. En als je ervoor gaat, en vooral als team, dan red je het wel. Het had ook groot kunnen mislukken. Maar wij hadden altijd zelf, wij zijn zo krachtig met ons vieren, dat moeten we alles kunnen overwinnen. Kijk, het is ook een intense voorbereiding geweest. Hè? De mensen die denken van, nou, die jongens die hebben een vlotje en die gaan Hallingen uit. Maar we hebben 2 jaar intensieve voorbereiding. Plus die vlotten daarvoor nog. Ja, de vlotten Sterkerk 1, Sterkerk 2. En je begint te bouwen. Dus je leert elkaar al tijdens het bouwen, leer je de karakters kennen. En Frits, wat heb je van mij gekregen als bioloog? Nou, ja, toch, ik heb het idee dat je, wat de man zit, de wat roegere man en hier de man die... Nou, Klopt dat? Nou, daar is het niet uit. Nee. Ik denk, het leven is gewoon in een andere versnelling gezet na dat hele verhaal. Wat voor versnelling? Gewoon anders, je gaat anders. Ja, maar heger of leger? Beide.
Hè? Momenten van snelheid, momenten van iets langzamer. Ik vond gewoon na deze reis dat je gaat ergens naartoe waar je nog nooit geweest bent. En dat was onbekend gebied. En ik heb gemerkt dat wanneer je in onbekende gebieden komt, dat je hersenen zich heel snel kunnen aanpassen. Denk, het is ook alweer zo gewoon als je 2 dagen ergens bent. Of in een woestijn of op die oceaan. En dat heb ik heel snel ervaren. Dat pakte dat met z'n vieren heel snel op. Dat dit ons leefgebied was voor de komende tijd. En dat vond ik heel sterk. Dat hebben we ons heel snel aan elkaar aangepast. En we wisten met ons vieren, wij moeten het met z'n vieren doen. We moeten zorgen dat het met z'n vieren aan die andere kant komt. We moeten op elkaar passen onderweg. Maar als er één overboord zou vallen, dan stort het verhaal ook in duigen. Je hem wel trof hadden. Dat hadden we afgesproken. Ja. Hier jou je broer leeslitten? Ja, nee. Ja? Nee. Ik had hem... dat is een heel gek verhaal. Nee, maar even ja of nee? Ja. Ja? Nee. Nee? Nee, we hadden een afspraak gemaakt. Ik had allemaal spulletjes mee voor mijn onderzoekjes. En we hadden gezegd, als er iemand iets overkomt, die stoppen we in een buis. Dan doen we heel veel formaline bij, formaldehyde. Dat is een soort... sterk water, maar dat sterk water. Ja. Hem, hoor. En dan kunnen we geconserveerd meenemen. Ja, dat is de helemaal nooit toch, maar je hebt ook ergens zijn vanuit de Rien van boord donderd dan leert hem drieën, want dan komen de golf en de golf en dan ben je probeert te redden, maar is dat niet, je kan met de vlot niet terugvaren om iemand op te pikken. Dat is wel lekker dat je broer dat zo had, hè? Nee, maar dat is wel de realiteit. Andersom ook? Ja, nee, maar dat is de realiteit. Net wat Paling zegt, kijk, een vlot kan niet omdraaien. En dat was de angst samen. Dat was 's nachts ook, als we dan in de tent lagen, ik noem maar, en ik werd wakker. En Guus lag er en Paling. En Frits stond dus op wacht. En dan riep ik, Frits. Ja, klaar. Dat was onze grootste angst. Ja. Als er eentje. En wanneer gebeurt het altijd 's nachts of waar je alleen bent. Ja. Dus we hadden de stelregel, wie op boord valt is weg. Ja. Hey, prachtig verhaal. De mensen die dit nog... Waarom ze willen kennen, dat waren al die documentaires die te maken binnen. Dit is het thema de stoere man. Ben je hem nog altijd een stoere man? Oh, ik leid een rustig leven op de Schelling. Maar dat raffotten, dat vlotten bouwen, dat prutsen? Dat is, ik pruts nog wel steeds. Ja? Guus? Nou, nee, kijk, toen was het... Want, trouwens, ik weet van jou, je bent heel erg van het milieu opkamer. Je rennen nog altijd bij de strandendel op Stielge, weet je wel niet, om troepen Eigenlijk door dit project, door de reis van de Sterke Jerk, ben ik milieubewust geworden. Toen wij daar aan het project begonnen, was ik wars van milieu. Dat vond ik bij de verhaal. We hebben een filmpje klaargezet, want je hem strijden aansen van, als die film er komt, het zijn al het plastic in de zee. Zullen we even naar. Ja, dit is schokkend, hè? Dat je dit sjurren. Pluk je dit ook van het stroom van Skielge? Ja, en vooral die flesjes, dat is heel verschrikkelijk. Het schijnt dat er 6 keer meer plastic is als plankton in de zee. Dit is dus midden op de oceaan, hè? En dit is een veld wat zo groot is als 6 keer Nederland. Dus niet een klein plekje. Dit is een gigantische afmetingen. En het gevaarlijkste is dat het plastic dus afbrokkelt naar zulke kleine deeltjes dat het net op plankton lijkt. En als die naar je film eraan komt, daar hoop je hem op. Je moet nog 3 miljoen ergens opskarrelen. Ja. Die kwamen weer halen. Heen die haast. Is het zo? Nee, eerlijk? Ja, maar zo'n van donateurs. Laat het weer. Dat is flauwekul. Nee, maar dat komt allemaal wel goed. En dan stuur je hem direct naar voren en dan moet je hem weer 2 vlotten bouwen. Nou, daar zetten we direct de camera's op, want de tijd zit op helaas. We kunnen het nog een kwartier over Jelle Hoeren of een hoer praten. Bedankt Hin voor je komst naar de studio. Graag gedaan. Ja, net alle mannen horen van vlot bouwen of van bier drinken in een soepkeet. Nee, er ben echt man die het horen van cavia's en kanien. En ja, dat is ook weer het Joeke. Want Joeke is de vrouw van de Bisten. Ja, fascinatie voor Bisten. En nog mooi. Van Bisten. Hè, cavia's. Ja, cavia's. En deze bakken zullen heel veel mensen wel bekend voorkomen van een programma van vroeger. De weekendquiz met Fred Oster. Hey, en we moeten nog wat geld binnenhalen voor een goed doel. Hè? Dan moeten we aan zijn cavia's hierin zetten. En toen dacht ik van, ligt nou eens op zich in van wat voor eigenschappen het nou een hele topsport cavia. Oh, ik viel een film komen, mensen. Laat me eens even zien. Ik ben op zoek naar de cavia die het best presteert. En waar weten ze dat beter dan bij de Friesland Show in Dokkum? Want hier binnen alle je soorten van beesten. Knien, orensoorten van knien. En ik nog hin in alle soorten en maten. Hey, nog een knien. En Doen, die has hier ik. Maar dan kom je hier van de cavia's vanzelfs. Dit zijn onze cavia's. We hebben die hier 2 zitten. Dat is 3 kleur noemen we die. Glad haar. De kleur moet zo zuiver mogelijk zijn. Dus geen zwarte haren in het rood en geen witte haren in het zwart.
En dan hoort er een denkbeeldige lijn over de rug van de cavia te lopen en dan hoort daar een vlakverdeling in te zitten. En dat is natuurlijk moeilijk om dat erop te fokken. Een cavia kan goed lopen en dat is helemaal geen probleem om die cavia een klein stukje te laten rennen. Het wordt wat anders als hij de marathon moet doen, maar in een bak van 1 of 2 of 3 meter, dat kan hij goed uit de voeten. Zijn er ook typische cavia-blessures eigenlijk? Nou, blessures, soms wel, want ja, een nieuw speeltje erin betekent toch een uitdaging voor een cavia en dan gaat het wel eens mal en dan loopt hij wel eens een keer wat kreupel. En dan, goed, met een beetje rust dan komt het ook wel weer goed. Maar kijk, hij heeft mooie pootjes met mooie nageltjes en daar kan hij goed mee lopen hoor. Dus wat is nou de leeftijd om te presteren van een cavia? Nou, de meeste cavia's die voor de tentoonstelling, voor de show, zijn de cavia's zo tussen de 1, 2 jaar oud. Een enkel de 3-jarige, als die netjes opgepast wordt. En ja, dat is ook met mensen zo. Hè. Mensen zien er op hun 40ste nog patent uit. En er zijn erbij. Sommigen niet hoor. Sommigen die zijn wat minder. Nou ja, en dat is met een cavia natuurlijk ook. Hè. Maar een cavia kan gemiddeld wel een jaar of 6, 7 worden. Dat is geen probleem. En welke cavia is de beste? Nou, daar kunnen we wel even heen lopen. Dat is een... Kijk, deze is kampioen geworden. Dat is ook een chocoladekleur. Aha. En dat zou u ook wel willen natuurlijk. Ja, maar ja, goed, we zijn nog niet zo lang bezig, dus we kunnen dat nog niet. Maar het staat wel op ons lijstje, hè, om eerst hier de show te winnen. En daarna een keer in Zuid-Laren. Ja, heeft er nou die kampioen bij die? Nou ja, die kriegt net mij, hè, want het is een siercavia, dus die kunnen we net zo goed draven. Ja, maar we verzoenen met fjouwer draven, fjouwer. Ja, cavia's zit er met traaien. Wat is die oren? Nou, er zit een fjouwer in een hokje en er zit er iemand die ziet zo heel zielig maar eentje sticht, helemaal van zo vastplakt. Oh. Ik denk, ja nee, dan krijgt de Partij voor de Dieren op je kop, dus dat mogen we net hebben. Nee, die wie blind. Ja. We doen de race en het aardige erom is, publiek de shirk naar Jim. Ja. Er zit hier een man van Kika, hè, die begint aan te draven. Die doet in zijn minutie, vertelt hij alles. Maar wij willen even wat deelt op Helly mooi de cavia race. Dus je kan stemmen op Ian cavia, die kan je adopteren, kost €1 en als die wint, dan mag je met Helly. Ja, het is een hele gekke manier van gokken, maar dat hebben wij zo betocht. We beginnen mooi. Oh ja, dat is aardig, maar ik net vergeten. We hebben een naam van mensen van de Friese top 1000. Dus artiesten. Ja. Komt-ie, de eerste. Nou, welke eerste? Nou, ik pak hem zelf net. Was dat net? Nou, nee. Oké, nou, maar zo de microfoon bij te houden. Want ik wil wel even... Nou, de pakken vind ik net zo leuk. Ja, daar komt ze. Dit is Griet Wiersma. Oh, Griet Wiersma. Ik zet hem maar in. Griet. Ja, denk erom in permanentie met goed van Griet. Ja, nou is altijd... het lijkt trouwens wel een hamster, maar... Nee, het is wel een echte cavia. Oh. En nou gaat het erom... Nou, dit gaat heel goed, want in het programma... Dit beweegt al, ja. Ja, zullen we die oren er maar bij zetten? Want Oost hebben we misschien oren nog. Ja, ik dacht dat we een muziekje ergens doen van Fred Oster zien. Oh, hij gaat ook jullie? Ja, het is €10. Nou, hij moet eigenlijk een beetje dicht. Oh, yes. Oké, de volgende. Dan hebben wij Siep van de Ploeg. Hij heeft zijn krullen wat verlengd. Ja? Dit is Siep. Schatje, hè? Zo, hij gaat er al haast in. Zo, jaag me even in de 60. Kom we even om. Hé, Siep. Ja, je gaat Siep. Griet, jong, die zit al in het hok. Oh ja, nou deze ding. Siep, kom even weer om. Nou, de laatste, dat is de wat stevige. En die hebben we maar verneemd nooit Douwe. Douwe Heringa. Douwe Heringa. Dus leven Douwe. Ja, ze zitten maar. Prachtige man. Maar dit is de volste. Als je die hoort, die komen er al voor uit. Ze komen er voor uit. Zal ik die hoorn dan even pakken? Dan doen we... Kom. Die komt uit. Hij zit al in de 60. Hij zit al in de 60. 20. 90. Nee, dat is het zien. Ja, nee, maar die hoor het al in de 20 zitten. Je moet ze wel even erbij blowen. Maar doe ik het nog echt even aan de race? Ja? Oké. Oh, wat zou je het ja. Oh jee. Ja. Nou, klaar voor de start? Ja, klaar voor de start. Ja, Giet die machine. Oké. Oh, dat is echt. Kom maar. Ja, hou die microfoon. Doe maar. Nou, dit is hartstikke goed. Griet, wat vind je van die cavia's? Mooi, hè? Geweldig. Waar hier eigenlijk kijken we Griet. Hier Griet. Waar hier Griet? Even een hondenmeeg. Ja. €60 was net betellen. €60. Dat geld komt bij Kika. Maakt het niks uit. Want we gaan naar Kika. Want alle weken krijgen mensen bij u de kans om een oproep te doen van een evenement of speciale actie. En deze week is de vlieger van stoereman Piet Boelens. Dit jaar ben ik een man met een missie. Ik ren de marathon van New York. Dat doe ik niet voor mezelf. Stap voor stap doe ik dat voor Kika.
Kika Kinderen Kankervrij voor een nieuw onderzoekscentrum in Utrecht. Tot dit moment heb ik met heel veel mensen die geld hebben geschonken bijna 21.000 euro gegenereerd. Aanstaande zondag dan is er een smaakvol en luisterrijk benefiet voor Kika. In samenwerking met Vrouwtjestaten hebben we daar topmuzikanten en natuurlijk zoals ze gewend zijn op Vrouwtjestaten top eten en een heerlijk wijntje erbij. Nou jongens, applaus voor Piet Boelen. Artiesten die daar optreden zijn Elske de Waal. Is de minuut alweer om? Nee, jou bent klaar. Maar je praat maar lekker terug, dan zetten we gewoon de microfoon uit. Wollen jou nou nog een minuutje doen en een oproep hebben voor Neet op Vreed. Bel u dan of mail naar neetopvreed@omroepfriesland.nl. Waar? Dit is Neet van Nijmegen Vreed. Ik dacht al zoiets. Ja.